Ja, we doen van alles. En het is gewoon echt een diergeneeskundig beroep, vind ik het. We hebben geen idee wat er gaat gebeuren. We kunnen het ze niet uitleggen. Ik geef haar een roesje. Dan wordt ze even suf, ze valt niet om. Ja, het is een bewustzijnsverlaging, dus ze krijgen het minder mee. En ja, ze werken mee en ik kan mijn werk netjes doen. En voor hun is het geen stress en dat vind ik heel belangrijk. Ik was al sowieso een aantal jaren werkzaam als dierenarts. En op een gegeven moment in Amerika kwamen de gebitten heel erg aan de orde. En telkens kwam gebit terug op mijn pad, terwijl ik eigenlijk het idee had dat ik iets heel anders ging doen. Ik ben Sanne Chonet en ik ben paardengebit dierenarts. Dus ik moest een naam bedenken van wat doe ik. En ik ging alleen nog maar paardengebitten behandelen. En ik wil toch naar voren laten komen dat je dierenarts bent. Dus de te lange naam paardengebit dierenarts. Ja. Ik heb vandaag de scope er ook bij, de camera. Een paard heeft een heel ander gebit, een hypsodont gebit noemen we dat, maar die hebben kiezen, die hebben een hele lange kroon en een korte wortel. Ze kunnen zelfs 10 centimeter lang worden, dus dat is echt heel lang. En elk jaar schuift dat een stukje, wordt dat uit de tandkast getrokken door kleine bandjes. En zo gaat elk jaar schuift dat zo'n 3 millimeter op. En bij mensen is het niet, je wisselt en je hebt je ware gebit en dat is het. En een vrij lange wortel in verhouding tot de kroon, zeg maar, dat is compleet anders dan bij paarden. En bij paarden ja, komt dat uit en blijven wij dus daarom ook bijwerken om het de goede kant op te helpen. En ik hoop dat te zien is dat aan de wangzijde boven zitten allemaal hele scherpe punten. En die prikken aan haar wangen. Ik heb hier onmisbaar de spiegel. Ja, het is niet meer zo schoon, maar de spiegel om in de mond te kijken. Een slagje groter dan bij de tandarts. Een heel klein slagje groter. Het licht heb ik net even weggelegd, maar we hebben altijd een hoofdlicht. En een spiegel kun je niet zonder. Je moet gewoon echt in die mond kunnen kijken. Want alleen voelen, dan ga je dingen missen. Verder gebruik ik deze om de kiezen te slijpen. Hier zitten kleine diamantschijfjes op. En daarmee kun je heel secuur werken en gewoon de scherpe glazuurpunten weghalen. En uitbalanceren, zoals we dat noemen. Dus gewoon die druk goed verdelen in de mond. Ik zal meteen de mond dicht doen en dan zal ik even kijken hoe alles aansluit en of ik echt tevreden ben. Ja, en nou zie ik voor mezelf dat de ondermond nog even een heel klein stukje af. Dat ga ik zo doen, maar hij is bijna helemaal goed dat hij sluit. Ja, je maakt een groot verschil. Het is niet alleen de paarden die slecht eten die opknappen. Het is ook met rijden. En het is gewoon het algemene welzijn van een paard. Dus daar hoort zeker het gebit bij. En je ziet heel snel resultaat. Het is meer dan alleen een gebitje bijwerken altijd. En je moet gewoon alert zijn met wat je ziet. Dus zo'n paard als we vanmiddag hadden met hele scherpe randen. Wordt op dit moment niet gereden, maar als ze had gereden dan zou je dat merken. Van dat hij niet fijn loopt. En dan nu na zo'n behandeling en dan een paar dagen later stap je erop. En dan is het gewoon heel verschil. Dan merk je dat het paard veel lekkerder in zijn mond zit.